Zoals je ik op aan jullie te praten. Ik heb jullie gezegd, ons het goede plannen voor jullie. En het is moe dat onze gemeenschap zo afgeskeerd wordt. Jullie die talent. En die Bijbel zegt, die talent brengen we niet tegenwoordigheid van konings. En die vraag is, ik heb gisteren gevraagd, wat gaan ons doen om zeker te maken dat we niet tegenwoordigheid van konings. Als jullie zien, is van die mannen wat voor jullie, en nog samen jullie op school is, wat die is. Het betekent niet dat jullie hier gaan wezen, maar jullie horen is die is. So luister naar wat die mannen zeggen, die mannen heeft die pad geloof wat jullie geloven. Neem in, mannen. Morgen, oormorgen, is jullie die mensen voor wie die andere mensen gaan opgeven staan. Voor van de bestuur van de wereld. Baie dankie vir julle. Ik heb hier. AJ. Morgen, dank je sir. Boys, naam is AJ. Oké, man nou. Mijn naam is AJ. Ik is van die dagen, ik is van Samaset. So ik heb voor mij ook loopbaan gezet. En zoals ons weet, nou is het daar, we leggen op het nacht. Wat gebeurt met die jongman op het nacht? Maar op het einde van die dag leid je besluit bij jezelf, wat je wil maken met je leven. So wat ik vraag van jullie jongmannen, moet niet opgeven, moet niet opgeven in je goals, moet niet opgeven aan je schoolloopbaan. En leer elkaar hoe om lief te wees voor elkaar. En nou liefde gaat maken dat je op het einde van die dag je goals achieve. Het gaat gepaard met discipline. Ik zie die mannen hier bij aan die jammer. So, als je wil werken in je rugbyloopbaan, je moet bij die jammer komen. Je moet vragen. Maar wat die vragen niet, je gaat niet nergens komen, je wil recht zijn. Je moet vragen. Als je oudste verkeerd is, niet verkeerd is en je verstaat niet wat je wil zeggen, vraag. Dit maakt van jou een beter mens en een beter individu voor en toe. So, alle sterkte voor jullie, voor die dag. En alle sterkte voor jullie met jullie examen. En alles wat goed is voor jullie boys, nee? Dank je. Mannen, ik probeer te zien dat die mannen kom bij spelen. Dat jullie net zo'n gevoel krijgen van het. Dus op die spel is in jullie handen. En wie is al blaas referees of wat doet jullie? Jullie focus op elkaar. En help elkaar. Gaan jullie referee, dat gaan worden wat in jullie is. So baie dankie mannen, waardeer het. Nog alles terug. Hoe aan ons stel. Maak een vraag met een mannetje van mij, baie potensiaal. Baie Het gaat het ook gewoon spannend voor de samen club van ons. Ja. Ik heb wel iets. Ik heb hier was ik. Oh, van wat. Nog man van baie woorde. Groeten in de evangelie. Ons waardeer julle teenwoordigheid. Ek sê dankie vir julle voorbeeld wat julle vir ons speel. Ons sien op na julle manne. Toe is baie manne wat na julle opsien om ons speel. Wees nog altyd voorbeeld vir ons guys. Ek glo hy is 'n 7 frank ek kyk by jou games. En ek leer baie van jou af. Wees nog steeds hy voorbeeld vir my asseblief. En laat my gaan terug staan.